Stilte op de set. Maar hoe ze daar terechtkomen en wat er precies is gebeurd, is dat op de dag van vandaag een raadsel. Leader. Hun ogen glinsterden in het schijndoel van de maan. Schijnsel. En dat maakt hun verhaal nog mysterieuzer. 2 veenarbeiders. Ja, ik zei armbeiders, maar ja, dat is het niet, hè? 2 veenarbeiders. Veenarbeiders. 2 veenarbeiders. 2 veenarbeiders. 2 veenarbeiders. De legende van Gruttepier leeft voort in... De mummies van Wiewert Vier mummies. Nee, dat wil ik niet. Ik sta echt voor... Verzon dit allemaal. Ik heb dit letterlijk... Dit is niet wat er staat. Een prachtig gotisch gebouw dat teruggaat tot de 13e eeuw. Oh, ik moest weglopen. Ja, sorry, vergeten. Zijn overwinning op de draak wordt gezien als een allegorie van het christen voor de triomf. Voor de triomf van het christendom over het heidendom. Misschien is een allegorie voor de triomf. Dat was hem wel. Als een allegorie voor de triomf. Bijvoorbeeld hier op landschap. Bijvoorbeeld hier op landgoed. Hier op het landgoed. Hier op het landgoed. Hier op landschap. Het klonk zo gedicht. Ja, ik ben er klaar mee. Hunebedden. Dus door bepaalde luchtstromen of door de grond hier. Maar dat was niet wat ik moest zeggen. Deze dikke, zware mistflarden. Dikke, witte mistflarden was het, hè? Zware mistbanken, deze dikke, witte mistflarden. Deze dikke, witte mistflarden. Deze dikke, witte, zware... Deze witte... Ik kan het niet onthouden. Deze zware, dikke mistflarden. Witte, dikke, witte... Dikke, witte mistflarden. Dikke, witte mistflarden, oké. In Noord... En... Oh, sorry, jezus, ik krijg een lastduif. Deze dikke, witte flarden doen ons denken aan de... Fuck you! Ik zie... gaan. Vond je deze video interessant? Vergeet dan niet om te liken en te subscriben. Dan kunnen wij meer van dit soort verhalen blijven maken. Nou hebben we thumbs.